Een belangrijke dag in de renovatie van de start- en landingsbaan van Maastricht-Agen Airport. De bijna 3 kilometer lange baan wordt vandaag in 1 keer opnieuw geasfalteerd. Met man en macht wordt er op de luchthaven gewerkt aan deze megaklus. Het is voor de projectleiders de spannendste dag van de renovatie van de start- en landingsbaan van Maastricht-Agen Airport. Meer dan 250 mensen werken vandaag mee aan het opnieuw asfalteren van de baan. Ja, uiteraard is het spannend natuurlijk. Want het is best een hele organisatie met 7 machines, 120 vrachtauto's, 5 afstandscentrales. Dat doe je niet even in 5 minuten voorbereiden, zeg maar. De monsterklus van het vernieuwen van de start- en landingsbaan is vanmorgen in alle vroegte daarachter begonnen. En 4 meter per minuut trekt de hele stoet die kant op om uiteindelijk aan de andere kant van de baan vanavond klaar te zijn. En dan is de start- en landingsbaan van Maastricht-Aken Airport helemaal opnieuw geasfalteerd. 40 miljoen euro is er voor de renovatie uitgetrokken. Geld dat door de provincie Limburg wordt betaald. Ligt u op schema? Ja, we liggen op schema, want 10 juni was al bij de start van de aanbesteding. Toen de aannemer heeft aangeboden, had hij al heel duidelijk aangegeven: 10 juni is voor ons een hele belangrijke dag. Nou, daar is ook op gekoerst. En dat hebben we ook de afgelopen weken ook gezien. Hè, dat we redelijk ook in de nachten hebben gewerkt om in ieder geval te zorgen dat de asfalt op tijd klaar is. En de overige werkzamen die we hebben goed op elkaar zijn afgestemd. Nu is het ontzettend heet. Ik kan me voorstellen dat u liever een graadje minder had gehad. Dat is zeker waar, maar goed, beter te heet als nattigheid, zeg maar. Nu is het 30 graden buiten. Hoe warm wordt het asfalt nu? Ja, het asfalt komt met ongeveer 160 graden aan. En als het achteruit de machine komt, dan is het nog rond de 140 graden. Ja, en dan gaat het afkoelen in de loop van de dag. Maar ja, dat gaat langzaam naar beneden, zeg maar. Het grote voordeel van deze aannemer was dat hij de deklaag naastloos heeft aangebracht met deze aantal machines. En dat was voor ons heel belangrijk, omdat het grootste probleem op de luchthaven was dat we redelijk wat scheurvorming hadden, waardoor we losliggend gesteente hadden, wat mogelijk in de motor kan komen. En met deze aanpak voorkom je dat. Als alles volgens planning blijft verlopen, is het vliegveld volgende maand weer open. 1 juli, dan moet het eerste vliegtuig weer landen. En dan zijn we helemaal klaar en dan is de baan helemaal gerenoveerd.